belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Afgelopen zondagochtend vond op de Curaçao opnieuw een verkeersongeluk plaats waarbij iemand om het leven kwam. Het ongeluk vond plaats op de Bermudaweg en de Schottegatweg West. 3 auto's knalden op elkaar. Daarbij kwam de 72-jarige Rignald Francisca om het leven. Op het moment van het ongeluk deden de verkeerslichten het niet, maar de auto's gaven elkaar ook geen voorrang, terwijl dat wel zou moeten. Het aantal verkeersslachtoffers op Curaçao is hoger dan normaal. In de afgelopen 3 weken vond er elke week een dodelijk verkeersslachtoffer. De regeringspartij PNP had voor afgelopen zaterdagochtend een belangrijke vergadering gepland, waarbij onder meer de nieuwe voorzitter van de partij zou worden gekozen. De vergadering is uitgesteld, maar de extra meldt ook dat Ramon Chong, de huidige voorzitter, zijn kandidatuur zou hebben ingetrokken en niet terug wil keren als voorzitter van de partij. Dat betekent dat Efren Candelaria, de andere kandidaat, naar alle waarschijnlijkheid voorzitter wordt. Ook werd duidelijk dat veel leden van de PNP hun contributie niet hebben betaald en dat zou betekenen dat zij niet mee kunnen stemmen. Het is een van de regels van de partij dat ieder lid 375 gulden per jaar moet betalen en pas dan kan meestemmen. Volgens parlementariër Anna-Maria Pauletta wordt er vanaf volgend schooljaar gevaccineerd tegen HPV. Dat is een virus dat baarmoederhalskanker bij vrouwen kan veroorzaken. Dr. Roy Herenveen zegt vandaag in de Extra dat Curaçao beter eerst nog kan discussiëren over die vaccinatie, omdat er veel voor- en tegenstanders zijn. De Extra schrijft vandaag over een zorgwekkende situatie in de wijk Buena Vista. Daar wordt een huis aan de Haitiweg bijna dagelijks bekogeld met stenen en zelfs aardappelen. Alle ruiten zijn er al uitgegooid en een baby en een bejaarde vrouw zijn gewond geraakt. De bewoners zijn al vaker naar de politie gegaan en willen dat het ophoudt. Er zou sprake zijn van een grote aversie in de wijk tegen de bewoners, nadat een van de bewoners van het huis een keer een paar jongeren tot de orde had geroepen. De politie houdt de situatie in de gaten, maar tot nu toe is er nog geen oplossing gevonden. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento como te comini abo. Iets meer dan een jaar geleden publiceerde Amnesty International een verontrustend rapport over de situatie van vluchtelingen op Curaçao. Onlangs werd er weer een bezoek aan Curaçao gebracht en daarbij zei directeur Dagmar Oudshoorn dat op dit moment vooral wordt gemonitord wat de huidige situatie is op Curaçao. Daarna volgt een nieuw rapport. Tegelijkertijd is Amnesty Nederland ook begonnen met een onderzoek op Aruba naar de wijze waarop daar wordt omgegaan met vluchtelingen, vooral uit Venezuela. Afgelopen zaterdag vond een manifestatie plaats in de wijk Buena Vista. Deelnemers demonstreerden tegen het geweld dat wordt gebruikt tegen kinderen en ook misbruik van kinderen en vrouwen. Volgens de deelnemers moeten mensen zich verenigen om op die manier een vuist te maken tegen misbruik. Het gaat goed met de Curaçaose tennisser Jean-Julien Royer. Hij heeft dit weekend de Stockholm Open gewonnen. Hij won het tennistoernooi in de categorie mannen-dubbel. Het is alweer de 4e titel van de Curaçaoenaar dit tennisseizoen. Samen met zijn dubbelpartner Marcelo Arevalo uit El Salvador wist hij in de finale Harry Haliovara en Lloyd Glasspool te verslaan. Oudshoorn van Amnesty Nederland. Iets meer dan een jaar geleden verscheen er een rapport van Amnesty over de situatie van ongedocumenteerden op Curaçao. Nou, er is in het afgelopen jaar best veel over gesproken. Jullie zijn al 2 keer geweest. Het is de 3e bezoek aan Curaçao. Als je nu kijkt,
is er vooruitgang geweest sinds een jaar? Nou, we zijn op dit moment aan het monitoren, zo noemen we dat. Dus dat betekent dat we op basis van de aanbevelingen en de gesprekken die we hebben kijken of we kunnen concluderen of er vooruitgang is of niet. En waar wel en waar niet. En dit is eigenlijk een soort van tussenfase. We zijn gisteren 1 dag op Curaçao geweest, waarin we contact hebben met de overheid om juist dat soort gesprekken te voeren. En wanneer komt daar meer duidelijkheid over? Nou ja, we proberen het natuurlijk zo spoedig mogelijk te doen, maar het is eigenlijk een beetje anders dan we normaal gesproken doen als we een onderzoek hebben. Maar omdat we het heel erg belangrijk vinden dat we echt goed ook in contact kunnen komen met de overheid, zijn we ook gegaan voor zo'n monitorgesprek. En natuurlijk is dat nog niet klaar en zullen we nog meer gesprekken hebben, maar ook om echt te laten zien van ja, we zijn kritisch. We blijven kritisch, maar we vinden het ook belangrijk om die gesprekken aan te gaan, zodat indien er een verbetering plaatsvindt, dat ook ingebracht kan worden. Dus wij doen altijd echt aan horen en wederhoor, maar investeren op dit moment echt tijd om ook te werken aan het feit, we hebben een contactpersoon gekregen, dan is het goed om daar gewoon ook echt mee te spreken. Dus het is ook een investering onderzijds. Omdat jullie het heel serieus nemen, dit onderwerp. We nemen het super serieus. En dat betekent ook dat je niet alleen een rapport moet schrijven en dan moet zeggen basta. Maar dat we dus ook echt investeren om echt kritisch te kijken van vindt er verbetering plaats? En als die verbetering er ook is, zou die verbeteringen zijn, dat zijn we natuurlijk aan het bekijken, dan moet je dat ook benoemen. Dat vinden we heel erg belangrijk. En uiteindelijk zullen we daar inderdaad over rapporteren en we hopen dat dat spoedig kan. Nog dit jaar? Dat hopen we wel, ja. Ja, oké. Nou, dan houden we dat in de gaten. Jullie hadden ook een vergadering aangevraagd met het parlement. Ook een soort follow-up op een vorige vergadering. Die is niet doorgegaan, maar dat heeft te maken met miscommunicatie. Of hoe kan ik het omschrijven? Ik moet duidelijk zeggen, een miscommunicatie onderzijds. Het is natuurlijk best een keer geweest dat de communicatie moeizaam verliep. We zijn ook wel eens geweigerd. Maar ik vind dat je moet zeggen wanneer wij fout hebben gemaakt. In dit geval is een afspraak niet bevestigd onderzijds. Ja, dat is gewoon een fout geweest. Dus dat is jammer, maar dat wil niet zeggen dat we niet meer een volgende afspraak gaan maken. En we proberen gewoon een volgende keer, als we er zijn, een nieuwe afspraak te maken. Maar het was een fout onderzijds. Nou ja, dat kan gebeuren. Het is goed dat je dat ook benoemt, want ja, we hebben natuurlijk het afgelopen jaar in het begin verliep de communicatie niet helemaal vlekkeloos. Dat gaat nu beter en daar gaan jullie in ieder geval mee verder. Tegelijkertijd is ook meer de aandacht naar Aruba gegaan. We hebben nu een Zoom-gesprek omdat jullie op Aruba zijn. Hoe is daar de situatie met de ongedocumenteerden? Nou, dat zijn we op dit moment aan het onderzoeken. We hebben de vorige bezoeken gekeken van wat is er op Aruba aan de hand. En is dat een reden voor Amnesty om hier ook het onderzoek te gaan doen. En wij hebben besloten om dat te gaan doen. Dus de aandacht is niet zozeer verschoven als erbij gekomen. Want we laten Curaçao niet los. Dat is ook wel heel erg belangrijk om te zeggen. En op dit moment zijn we op Aruba om aan te kondigen van we gaan dit onderzoek doen. Sorry, ik was even afgeleid. Je bent op Aruba om het onderzoek uit te voeren, maar dat staat nog in de beginfase. Nee, we zijn op Aruba om vooral aan te kondigen dat we hier het onderzoek doen en daar de eerste stappen voor te zetten. Maar de situatie met Aruba, is dat nou daadwerkelijk anders dan op Curaçao? Ze hebben natuurlijk wel het vluchtelingenverdrag getekend, maar betekent dat ook dat mensen anders opgevangen worden daar zo? Nou, de vorige keer dat we hier waren, zagen we ook inderdaad dat mensen ook vast worden gezet. Nou, het mogen duidelijk zijn wat wij daarvan vinden. Ook de omstandigheden waarop mensen worden vastgezet terwijl ze bescherming vragen, is een aandachtspunt. En ook, hoewel ze inderdaad het vluchtelingenverdrag hebben ondertekend, weten we dat tot nu toe eigenlijk niemand asiel heeft gekregen. En op het moment dat je ziet dat bijvoorbeeld Nederland veel verder van Venezuela af, maar daar wordt in 34% van de eerste aanvraag wel asiel verleend. Dus dat is wel een heel groot verschil. Dus hoewel de procedures misschien mogen verschillen en het ene eiland het vluchtelingenverdrag heeft ondertekend en de ander niet, is gewoon wel een gegeven dat het natuurlijk zeer opmerkelijk is om waar te nemen dat niemand asiel heeft gekregen.
van Venezolaanse afkomst. En jullie gaan nu onderzoeken wat daar aan ten grondslag ligt en wat er gebeurt met de mensen die daadwerkelijk hoe het in elkaar zit, wat de procedures zijn, hoe er met de mensen wordt omgegaan. En eigenlijk eenzelfde onderzoek als we op Curaçao hebben gedaan. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.